Er is net een cd'tje verschenen van mij bij mijn debuutalbum. Mijn debuutalbum kwam dit jaar uit in januari op Excelsior. En zij kwamen met het idee om een akoestisch album bij te akoestisch plaatje erbij te doen. En ik vond het een ontzettend gaaf, mooi idee om zelf de liedjes die ik al een jaar lang speel heel klein op te nemen. Dus dat heb ik gedaan afgelopen november. Eén dagje hebben we in een studio gezeten en daar hebben we 9 liedjes opgenomen. De cd kun je krijgen op iTunes, kun je hem gewoon kopen. Maar ook in de winkel is hij bij mijn debuutalbum toegevoegd. Dus voor de mensen die mijn debuutalbum nog niet hebben, die krijgen dan meteen nog een schijfje met akoestische liedjes bij. Op Music in My Room met cd staat ook een nieuwe single, Sounds Familiar. Dat hebben we als single uitgebracht en het is opnieuw opgenomen met strijkers en een mooie pianopartij. En het zijn alleen maar akoestische instrumenten. Op de hele cd staan alleen maar contrabas, wat gitaar en echte piano. En eigenlijk, dat is het. We hebben geen elektrische instrumenten, geen elektrische gitaar erop gedaan. Echt heel simpel en kaal, binnen 1 dag opgenomen. En dat is ook precies wat ik altijd al een keer wilde doen. He tried to live his own rock and roll. After many years, he lost his self-control. Every band we hear so turn out into a big fight. Now be smart, Sam, turn on your light. Sam's leaving town, Sam's leaving town. Het schijfje heb ik Music in My Room genoemd. Dat is een liedje van mijn debuutalbum. Dat heb ik geschreven voor vrienden van mij. Die hebben een zoon verloren, de ziekte van Duchenne. Dat is een van de eerste liedjes die ik schreef. En ik vind het een hele passende titel, ook omdat ik, toen ik dat liedje had geschreven, had ik de vrienden van mij gebeld en gevraagd of ze voor mij kwamen luisteren naar het liedje. Dus heb ik het liedje voor ze gespeeld. En het was in mijn kamertje. En vandaar dat ik het liedje Music in My Room heb genoemd. En de plaat is helemaal akoestisch ingespeeld en een beetje met dezelfde sfeer, hetzelfde idee. Dus daarom dacht ik, noem de plaat ook gewoon Music in My Room. Don't last, they have to make.